Op 2 januari wordt de Helmonder van het jaar 2012 benoemd. Een persoon of stichting die zich op sociaal, cultureel of maatschappelijk vlak inzet voor de stad. EDTV bezocht de 3 genomineerden. Ik ben Thierry de Wit. Ik ben indertijd initiatiefnemer geweest van het oprichten van het museum. En sinds dat moment ben ik ook nog steeds voorzitter van de stichting. Toen EDA in 2004 dreigde te verdwijnen vanuit de markt, hebben we het initiatief genomen om te zorgen dat het erfgoed van EDA bewaard zou kunnen blijven. Niet vergeten dat we hier praten over een 100-jarig bestaan van een bedrijf in Helmond, waarbij duizenden werknemers hun dagelijkse boterham konden verdienen en duizenden en duizenden huisvrouwen tevreden hun boodschappen deden, een gegeven waarvan wij vinden en vonden dat het bewaard moest blijven. Door de bakkersvrouw in het winkeltje verkocht. Die situatie is later weer overgenomen door de fabriek. De mensen gaan zo enthousiast de deur uit hier. En dat betekent niet alleen dat het een leuke reactie is, maar tegelijkertijd ook een aanbeveling voor anderen om zeker dit museum te mogen bezoeken. Het zijn allemaal bijzondere objecten, maar natuurlijk is de historische administratie is natuurlijk een geweldig punt. En het winkeltje waar we nu in staan is natuurlijk een zodanig bewijs gegeven van een hard verleden dat we daar heel rijk mee zijn. Als het EDA Museum er niet meer zou zijn, is dat een cultureel gemis voor Helmond, is de totaliteit. Maar tegelijkertijd is het bijna onmogelijk dat je dat zou kunnen missen vanwege het feit dat 100 jaar economisch welvaart van het EDA-verhaal in Helmond, dat moet in zijn toekomst bewaard blijven. Een jury kiest de Helmonder van het jaar, maar het publiek kan ook een stem uitbrengen voor de publieksprijs. Stemmen kan op rabobank.nl.